wie uit een warme dag, een volle simmerdag. Maar ik weet dat onstabiele waar. En dat onstabiele waar zit de takkemiek ik nog aan te komen, maar we hebben nog een paar betere dagen. Allereerst nooit waar voor Joen en vannacht. Joen is het nog warm. 20 graden om een uur wacht in en droegwaar zat nodig het. Vierders een zwak ontmatige wind die meer en meer het oosten en het noordoosten op zich het. En dan vannacht, ik droegwaar, hege temperaturen, 15, 16 graden, dat is het zo ongeveer. En de mannen erbij, de opklarings en letter wat meer bewolking in het zuiden van de provincie. Vierders een stevige wind, die houdt het al aan in het kust- en waardgebied ontkräftig, kreeg 4 van het zuiden naar het eerste waai. Op het Vestloon nog een zwak ontmatige wind. En dan morgen, ik denk dat wij het droeg houden, want in de junta. En dat betekent flink wat zinnen en ik een temperatuur die de wijze maai. 21 en 23 graden, nog altijd een warme dag. Maar de wind is ik sterk, matig ontkräftig, in het waardgebied betiden hut, krijgt 6 zon uit het wat eerste waai. In de nachterrein. En dan op naar het fruitsjoch. Manje, hoe daai? Ja, de zinnen er even bij, meestal iets droeg, in de junta bij buien. En de temperatuur 22 graden. Op deze en de waage, ik een paar pittige buien, maar tongen kunnen wel eens flink wat wetter vallen. De zinnen er eens even bij en de temperaturen 21 graden, dus blijft het warm. We met de manje, maar weer even in het waarsje.